We gaan eens kijken naar de complementaire kleuren als het gaat om het rode gamma. Nou ja, in de kleuren, zesdelige kleurencirkel, de kleuren die tegenover elkaar staan, dat zijn de complementaire kleuren. Het rood staat tegenover het groen. Nou, een van de leuke dingen daarmee is altijd om te laten zien hoe dat ten opzichte van elkaar werkt, die complementaire kleuren. Dit is een gewoon helder, oud-Hollands helder groentje. Old Holland Bright Green. Nou, mooi helder groen. Maar hij schijnt pas echt groen. Hij wordt pas echt ervaarbaar als het meest groene op een rode ondergrond. Dan straalt hij, dan geeft hij bijna licht. Hè? Je kunt een groen niet groener ervaren dan op zijn complementaire achtergrond, ondergrond. Andersom geldt het natuurlijk ook voor het rood. Nou, mooie kleur, heldere kleur, rood. Duidelijk waarneembaar, maar pas echt helemaal ervaarbaar als je hem dus op zo'n groene ondergrond. Dan gaat hij knallen. Dat gebeurt er als je ze op elkaar en naast elkaar zet. Maar wat er gebeurt met die complementaire kleuren, in dit geval rood en groen, als je ze gaat mengen, is dat je dus tot de zogenaamde tertiaire kleuren komt. En dan ga je dus naar de reeks kleuren van het bruin, bruin, rood, bruin, het grijs, bruin, rood. Het is die herfsttinten, zou je soms kunnen zeggen. We gaan het eens even uitproberen. We zetten die Oud-Holland helder rood, bright red, eens even neer. Die gaan we mengen met de Old-Holland. Waar is die? Bright green, helder groen. Hier heb ik het al een keer voor gedaan, maar ik zal hem eventjes voor uw ogen doen. We zetten hem. En je krijgt dus een donkere, hele donkere tint. Ik vind dit soort tinten ook altijd perfect om schaduwpartijen weer te geven als het gaat om een rood object waarmee je een schaduw wilt creëren. Dan zeg ik altijd maar, ga eens op zoek naar die tertiaire gamma. Het is een prachtige, diepe tint. We gaan hem eventjes kijken wat hij nou precies doet. Kijk, u ziet het hier, hè? Van het rood naar dat toenemende groen daarin gemixt. Ik kan even kijken wat hij doet als we hem gewoon op een stukje linnen neerzetten. Dan krijg je dus deze tint. Nou, je kunt het nog eens even experimenteren. Het is bijna een olijfgroen wat er ontstaat, hè? Dan experimenteren we er een beetje rood bij te mengen. Dan ga je die kanten op. Dan kom je in die prachtige gedekte kleuren. In de combinatie van de twee complementaire kleuren rood en groen. Gaan we nog eens eentje uitproberen. Dat is het Scheveningsrood middel. Kijken wat dat oplevert met het cadmiumgroen licht. Je kunt natuurlijk eindeloos variëren met rode en groene om op zoek te gaan naar die complementaire of die tertiaire combinaties. Nou, even zitten. Mesje erbij. Kijken wat hier gebeurt. Maar je ziet al dat die een hele andere toon met dat cadmiumgroen licht. Een heel andere toon in die tertiaire kleur krijgt. Ook eens eventjes neerzetten. Deze is, geloof ik, ja. Een hele andere toon. Nou, mooi om eens even een beetje extra groen erbij te. Hij komt helemaal in die gedekte tinten terecht. Een prachtige afloop. Nou, zullen we tenslotte nog één combi proberen als het gaat om de zogenaamde transparante kleuren. Dan gaan we het sapgroen. Een hele transparante kleur en het
Ros, Medder, Doré, Antiek, Leek, Extra. Een hele mond vol. En het sapgroen gaan we eens eventjes combineren. Eens kijken wat er dan gebeurt. Als het gaat om die sapgroen. Tikkie erbij. Waar het om gaat is dat je dan dus die transparantie overhoudt. Hè? Dus dan krijg je nog eens een beetje van die krablak. Die krablak is dan kom je helemaal in deze prachtige tinten. Ook een beetje uitschilderen voor. En die roestachtige tint. Nog wat extra krablak aan de ene kant. En hier heb je dus hier zie je dat die al vrij dekkend door die cadmium ook heel dekkend wordt. Maar als je hem open en transparant wilt houden, dan ga je natuurlijk met die transparante kleuren aan de slag. Een beetje echt sapgroen aan de andere kant. Je ziet dan die openheid van die kleuroverheid blijven. Voilà! Drie varianten van rood, groen, complementaire kleuren die samen gemengd die tertiaire oneindige mogelijkheden bieden.